Oeh, I see. Bam! That's quick. Zeker, kwikkende. Oh, helemaal net goed. Oh, de springen nog een keer. Gaat Oh ja. omhoog. Volgens mij hadden ze het aangepast. What? What? Door mijn eigen kogel over... Wat? Wie heeft gewonnen nu? Wow. Volgens mij allebei. Oh nee, jij is het te zien. Bye! Oh. Zakka. Wat? Wat? Bij mij alles verdwijnt in mijn beeld. Had je dat ook? Nee. Oh. Wat? Oh, hoe doe je dat? Wat? Wat? What happened? Oh, Snake Ace. Bye. Wow. Bye. Hoppa! Alles is weer weg bij mij. Dat dacht ik al. Oh. Ik ben er steeds bezig. Oh, kijk de split. What the fuck? Je hoeft er niet eens iets te doen. What happened? Bye. Wat? Wat? Het rode ding is weg. Wat heb jij met je computer gedaan, Rick? Hoe dan? Oh. Wee. Oh. Huh? Wat is wapen? Je bent David. Ja. Dank je. Let's go. Oh, die gaat toch niet. Gebeurt er wat? Wow, wat? Wat? Ik was plotseling weg. Heb je hem beneden? Jo. Oh. Dat ging snel. Kan soms sneller gaan. Oké, zonder de vechten, goed? Oh, ik ben dood. Is goed. Doei. Doei. Nee. Godverdomme. Ik ben er niet. Dat is wel een leuk wapen daaronder, hè? Ja, cool hè. Die ook hè. Ah!
Oh, jammer. Nee, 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 nee. Wat? Oh, dat was het al. Oei, oei. Oké. Hè? Wie heeft het wapen dan? Ja, niemand. Maar ik wil de wegsprengingsronde in zo'n spike. Oh. Kickbacks bitch, isn't it? Ja. Spring maar. Ja. Doe het ook nog, ja. Oh, fuck! Ik heb wel eens een keer kijken. Gelukkig, goed zo. Nu maar zeggen. Wat? Hoe kom je aan het wapen? Het wapen was er nog niet. Jawel. Nee, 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 niet. Je kunt blaster. Hallo? Oh, I'm fucked. Oh nee, gelukkig. Laten we nu niet schieten. Ja, is goed. Wow, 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 wow. Sorry. Pentalent. Huh? Je hebt geen wapen. Dat klopt. Nee, nee, nee. Nee. Ik ben toch dood. Ik heb gewonnen. Oeh, yeah. Scheelt er niet veel. Bleh. Ik vloog gewoon keihard weg. Wat is dat? Oh, oh, wat ken ik? Oh! Hoppa! Nice! Je hebt volgens mij iets te veel naar je zin. Zo, Nou ja. dat zag het eruit uit. Die Oh, brengt oh, ons weer naar een gunfight, hè? 25, Oh, 25. Oeh. Zo flauw. Alblieft? 25, 25 staat het. Tot hoeveel gaan we door? 35? Jo. Oh, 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 komt iemand met zijn cumgun. Oh nee, oh nee. Nice. Nice. Wie heeft hem? Oh nee, oh nee, oh nee, oh nee, oh nee. Hoppa! Oh, oh. Hè? Hoezo zijn we met z'n tweeën hier? Huh? Er was er geen wapen. Nee, nee, nee. Nee. Bam! Wat? Wat? Oh, dat klinkt echt gevaarlijk, jong. Wat? Echt, mijn middelste raygun straal was plotseling weer verdwenen. Dat zeggen ze allemaal. Oh, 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 oh. Hop, hop. Ik heb gewonnen, ik heb gewonnen. Ik weet niet hoe, maar ik heb gewonnen. Nee! Ik had even wachten, ik had gewoon moeten wachten. Oh oh, oh oh. Oh nee.
fout maken, hè. Maar je pootje waarde. Nee, nee. Goed. Ja. Kom, draai de wapen om. One blast. Oh jee, nog maar 2 en dan heb je gewonnen. Ah, kut! Nog 1. Ik wil een lightsaber. Ik ook. Ah, je hebt gewonnen. Yeah. Oh.